S'avonds tot 6, de middagshow. In de studio van RTV Parkstad mensen die te maken hebben met de Rock Night. De Rock Night in Bochus. Komende zaterdag vindt die plaats in de Wilhelminazaal, Hingerder Oude Kino. En daar gaan 3 bands optreden. En een aantal mensen zijn hier in de studio. Alle 3 de bands hebben we niet bereid kunnen vinden. Dat zal aan de agenda's liggen, denk ik. Maar een aantal zijn er wel. En de bands die daar optreden onder andere zijn 61 Bars en Resonate natuurlijk. En van 61 Bars is in de studio Mark Thewissen. En van Resonate is Mark de Laat. Heren, welkom. Leuk dat jullie er zijn. Hey, dag José. Hey, José. Moeten we in het Hollands of moeten we in het plat? Wat wil er? Wat prefereert er zelf de voorkeur aan? Ik krijg je Hollands, dus dat plat. Oh, ja, nou dan, Mark. We willen voor ons aanpassen dan, Mark. Ja. Meer is ideaal, wel, dat weet. Ja, bij deze dan. Hey, 3 bands tijdens de Rock Night in Bochus. Komende zaterdag. Misschien even alle 3 nummers. Ik zag al Resonate, 61 Bar. Wat is de derde band die komt? En die beginnen om 8:30. Dat is Dirty Harry and the Smashing Hornoxes. Nou, dat zijn inderdaad Hornoxes, want ze houden hij moeten zien eigenlijk. Ja, we gaan de druk leveren en zo. Dus dat, snap ik. Artiesten. Ja. Hey, de Rock Night, heel simpel. 3 bands treden op, dat is het eigenlijk. Maar Mark, buiten de uitzending vertellen ze me net. Normaal besteedt de Rock Night door een aantal DJ's die dat dunt. Waarom is nu gekozen voor bands? Ja, in het verleden is ook wel eens een band. De afgelopen jaren een DJ. En ja, een idee ergens in de afgelopen najaar zaten we in het café. En dan kwam dat ter sprake. En dan komen maar meer bands. En die we willen programmeren. En vandaar dat we eigenlijk spontaan die actie hebben ondernomen. En dan wordt het café ook te klein. Dus vandaar dat we nog verhoezen naar de Wilhelminazaal. Fantastisch, want het initiatief is van u zelf? Ja, de Waard, Ramon en Monica van de Oude Kino. Nog een jong verbok is Ilja van Ermingen en ikzelf. Voor zo te doen aan de bar. Dus toen is dat gebeurd eigenlijk, spontaan. Het huurt ook eigenlijk bij een Rock Night, wanneer ik eerlijk ben. Is het leuk wanneer DJ's dat dunt. Maar ja, wanneer toch echte bands stunt en dus ook de rock spelen, is dat natuurlijk veel leuker nog, denk ik. Ja, absoluut. Dus. Toch? En dat leeft je me eigenlijk. Dus, en Bochels had toch wel een muzikale achtergrond. En daarom is het ook leuk dat er nu wel live muziek is. Ja, fantastisch ook. Doe best van Bochels, Mark? Ja. Mark de Laat, die kennen we natuurlijk ook, maar doe best niet van Bochels, wel van Bochels? Nee, van Kerkhoff. Dat bedoel ik. Mark, we kennen die onder andere ook van Call and the Leaving Train. Ja, hè? dat klopt. Hoe gaat het met Takalientje en de rest? Nou, dat gaat ook helemaal prima met. Het is even wat rustiger. Werken aan nieuwe spullen hoor. En de standaard winterstop. Dus, Oké. De standaard winterstop. De standaard winterstop voor rockmuziek in Limburg, ja. Oké. Nee, maar volgende week gaat u weer los. Maar er is wel een hoop aan de hand in Limburg, want het gaat om muziek. Van de Stichting Popmuziek Limburg, die zijn druk bezig om ook nieuw talent en zo kansen te geven. Dus er komen meer mooie podia aan natuurlijk voor bands om op te treden. Hè? Er is van alles aan de hand, wat ik begrepen heb. Absoluut. Ja, dat klopt. Dat zijn goede ontwikkelingen. Ja. En de Noorweg wordt gebouwd. Precies, er komt een grote zaal bij de Noord. Dus dat schept ook weer een hoop meer mogelijkheden. Dat is natuurlijk fantastisch. Begin ik bij dich even, Mark? Oh, dat is heel vervelend. Leuk hè. Resonate is het even keer groot. Zou we iets keer even doen? Nee, voor dat het gewoon samen. Mark, toen zit in Never Call in the Leaving Train zit natuurlijk ook in Resonate. En dat is de band die komende zaterdag gaat optreden. Met onder andere Twan Curver doorin. Twan zit ook in 2 bands, hè? Dus in ze allebei. Die speelt in dit geval 2 keer op een avond. Dus 61 Bars en Resonate. Ja. Dus Twan, veel succes. Hè? Want toen zal ze het moeilijk kregen. Maar ja, de artiest boeit dat waarschijnlijk niet zoveel. Hè? Denk ik dan. Het moeilijkste kriet Twan het als de rest van ons aan de bar steekt. En Twan moet doorspelen. Dat is het moeilijkste moment voor hem. Dus, Ja, want hij mocht dat niet. Want hij moet nog even. Ja. Even met Resonate. Resonate natuurlijk overal en nergens aan het optreden. Dat volgen voor een aantal jaren. Maar voor de lui die denken Resonate, nooit van die band gehoord. Die dat eigenlijk op televisie zien of huren. Mark, vertel eens, Resonate. Nou, Resonate, ja, voor zijn kieken 7 jaar nu bezig. Ja, en dezelfde bezetting ook. Dus Antoine Curver is al genoemd, de bas. Verder Rob Wassenberg, zanger. Ook al jaren bezig. Hiervoor met JP Jump onder andere. En op drums Jos Wetselaar. Ook geen onbekende in het circuit, om het zo maar te zeggen. En met die 4-mansformatie zijn we eigenlijk al een jaar of 7 in het covercircuit bezig. Ja, nooit gedacht over eigen nummers? Nee, in deze bezetting eigenlijk niet. Nee, dat is allemaal covers gebleven. We hebben toen ook een bewuste keuze gemaakt om eigenlijk de covers te spelen die we zelf willen.
En daarbij toch een breed publiek aanspreken. Ja, neem eens schat, wat Resonate speelt. Koffers? Nou ja, dat varieert van de grotere bands als Muse en Foo Fighters, Pearl Jam. Maar dan ook het nieuwe repertoire niet schuwen. Hè. Zo pak inderdaad een Royal Blood, Nothing But Thieves. Dus eigenlijk vrij divers. En voor iedereen wat. Maar wel het stevige. Ja, wel. en feest dus bij uitstek. Absoluut. Ja. Dat is... dat moet. Ja, precies. Maar ik hoor even naar dik, 61 Bars. Vertel eens even. Antoine Curvers, dat gaat er weer. Ja, Antoine speelt de bas. En dan Freek Ars op drums. Misschien nog wel bekend van Lapswans uit Heerlen. Oh ja, tuurlijk. Ja. Dat is de drummer ook toch van. Je zijn ook bezig met hun eerste album. Ja, exact. Nog dingen van goed, dat is wel erg goed. En voor Frans Wijnen uit Kerkrol op gitaar. Zet me niks. Nee, dat denk ik. is de architect, hè? Toch? Ja, exact. Ja, precies. Ken schilderen, hè? En ik zelf dan op gitaar en zang. Ja. En verzond sinds 96 al aan de gang. Met de origineel bezetting tenminste. Dat wordt Twan en ik. En nog 2 anderen eigenlijk. En het is vooral 70 jaar rockmuziek. Van bands, Led Zeppelin, Deep Purple, Status Quo, Aerosmith, AC/DC, dat soort zaken. En dan af en toe uitstapje naar de reggae, dat soort zaken. Oké, en nog covers dus, hè? Alleen maar covers inderdaad. Het is een stukje hobby. Ja. Gewoon zogavond repetitie en dat is een beetje een uitlaatklep. En daar komen vanzelf optredens eigenlijk. Dus, 22 jaar bezig toch al die band. Dat is natuurlijk fantastisch. Deze toen boete 61 Bars nog het qua... Nee. Weinig vuur eigenlijk. Ja, precies. Dus, Misschien leuk om als Hollander te huren. Want we willen altijd weten wat iets kost. Jullie nu naar die Rock Night willen aanstaande Samstig. Wat kost een keertje, mannen? Kaarten zijn €5 in de voorverkoop, maar op de avond ook €5. Dus ja, goed. Dat is toch een mooie commerciële zet, hè? Ik denk dat je het nog gaat vertellen. Er zijn 400 kaartjes, dus waarschijnlijk kunnen ze gewoon aan de avondkassen ook krijgen. Dus zo spannend zal het niet werden eigenlijk. En vanmorgen er een paar weggeven, ook begrepen. Ja, ik heb 2 kaartjes bij me, dus voor de liefhebber. Nou, voor een tientje heb je een vriendje. Roger@rtvparkstad.nl, e-mailadres roger@rtvparkstad.nl. Wensen hier naar de Rock Night Wils. Aanstaande Samstig in de Wilhelminazaal achter de oude kino in Bochus. Dan lot van dich huren. 3 bands, een soort voorprogramma en mogen ik wel zeggen, want de vieze Harry is net hij. Ja. Toen was ik zelf zo hier. Nee. Ruzie met hem, dat weet ik genoeg. Nee, onzin. Maar even wel terug naar het begin, Mark T. Klinkt ineens heel eng. Misschien een balletje toch. Het is een beetje doelbezin van de initiatiefnemers. Wie gaan ze dan die bands kiezen? Die eigen bandje 61 Bars wil ze daar laten spelen. Maar wie komt ze dan op Dirty Harry en de Hornoxers en op Resonate? Die jongens zijn van Bocholt, van Dirty Harry. Allemaal eigenlijk, dus die kennen goed het dorp. En daar hebben we vaker samen met gespeeld ook in het dorp eigenlijk. Dus daar komen we vanzelf op. Ja. En linkje van Twan naar Resonate natuurlijk, hè? Ja, dat ook maar. Vanuit het dorp zelf, vanuit het café eigenlijk, komt die vraag. Daar houden ze veel van gehoord. En dan een paar keer proberen te boeken, maar dat lukt nooit qua data. En dan hebben we nu zo aangepakt. Dus. Nou, dat klopt eigenlijk wel, Mark. Want niet alleen het boeken, Mark de L. Sorry. Veerand ook al zo vaak geprobeerd van... een keer naar de studio komen, aandacht voor Resonate. Maar dat wordt altijd inderdaad heel erg moeilijk in te passen. Hè? U had volle agenda's, hè? Ja, ik kan me zo zeggen. Joh. Maar het is natuurlijk altijd nog eens... aan te kaarten. En dat is zeker een oplossing te vinden. Maar druk, ja, dus toch alleen maar fijn. Prima. Dus leuk dat u er gevraagd zit. 3 bands treden daarop. En wat uniek gaat werden aanstaande Samstig op de Rock Night... is dat 61 Bars en Resonate samen op het podium gaat staan. Hoe kwam dat zo? Want dat gaat voor de eerste keer gebeuren, begreep ik, hè? Ja, tussen ons bands wel. We hebben in het verleden vaak wel met festivaltjes, op festivaltjes gespeeld, met Mechelen met name. En dat voor dingen met andere bands samen doen. Dat was altijd erg leuk. En dat we nu toch een link houden met Antoine Bas eigenlijk, is dat ook makkelijker om op dat podium te krijgen eigenlijk. Dus vandaar. Dus het laatste kwartier van de Rock Night, 2 bands op het podium en die spelen dan samen de finale. Ja. Wie doet dat dan met 2 zangers? Zingt dat ook samen dan gewoon? We hebben samen, dat gaat spontaan, dat is niet voor de avond wel. We hebben vanavond nog een klein repetitie, dan kallen we dat wel af. Rock and roll. Yes. Oké, fantastisch man, dat werd leuk. Rock Night dus in Bochus. Wie laat begint het Samstig? De zaal gaat om 8 uur open. De eerste band speelt van 8:30 tot 9:15. Ja. Dan speelt 61 Bars van 10 tot
een uur en een kwartier. Wat ingewikkeld, 11:15. Ja. En dan van 11:30 tot 12:15 is het Resonate. En dan samen. Oh, fantastisch, dat werd een feestje door. Bij Luno denk je van, goh, ik zie dat nu, ik huur ze er over breuzelen, maar ik wil er toch niet over lezen. Is er op internet iets waar men kan lezen over de Rock Night? Ja, via het café, de oude kino in Bocholt, via de Facebookpagina, daar staat best wel veel informatie op eigenlijk. Dus daar kunnen ze van allerhand vingen. Dan ga ik dat doen. Naar de Facebookpagina van de oude kino voor meer informatie. Wil ze keertjes winnen voor Samstig, ken dat. Even mailen naar roger@rtvparkstad.nl. En door even het informatie achterlaten, dan zorgen we dat er in aanmerking komt voor die keertjes. Ja, dit is natuurlijk wel een leuk initiatief. En dit is ook, want die Rock Night is natuurlijk vaker al georganiseerd. Is dat een jaarlijks terugkerend iets? Of meerdere keren per jaar? Of eens in de zoveel jaar? Nou, op deze manier willen we het nu, als het een succes is, in elk geval jaarlijks gaan doen. Ja. Daar word ik inderdaad naartoe van. Ervan uitgaande dat dit gewoon leuk werd, dan is dat een jaarlijks terugkerend... Ja, dat is wel de bedoeling. Dus, ja, okay. ja. En dan nog met die bands? Of, Dat denk ik niet, weet ik niet. Dat zien we dan wel wie het gaat eigenlijk. Dus wie het publiek reageerde, wie de gesprekken achteraf zijn, dat zien we dan wel. Ja, mag ik proberen een goed woordje voor dich te doen? Want 61 Bars, dat zal wel geregeld zijn, want die in de organisatie zitten. Dus ik wil het je helpen. Nou, aan de club als Bochester allemaal Resonate kunt, zal er nog niet liggen. Nee. Dus eigenlijk moet het goed komen. Ik denk het. Ik denk het wel. Ik ben er eigenlijk van overtuigd, ja. Nog een zin erin. Ik gewoon nog heel veel plezier wensen komende Samstig. En dat Wilhelminazaal platst, dat het uitverkocht werd, hoor. Dat het fantastisch werd. Daar komt helemaal jood. Dirty Harry en de... Wat voor Hornoxes? Smashing Hornoxes. Dirty Harry en de Smashing Hornoxes. 61 Bars en Resonate. The Rock Night. Ebboches. Komende Samstig. Vanaf Aroerzaal op. Hingen de oude kino door Wilhelminazaal. Mark de Laat. Mark Thewissen. Dankjewel. Leuk dat er hij wordt. Dank je. Jo, dank je.